In een aardnummer geschreven door Daryl Adams in 1947. Als een protest tegen de Korea-oorlog deed hij het. En het leed is nog steeds van toepassing. Ik ben zo vrijblijvend geweest een dialecttekst op te maken. Ik ben geboren in een hoofdstad, ik ben geboren in een hoofdstad. Ja, ik ben, ja, ik ben, ja, ik ben. Ik ben getrouwd in die hoofdstad, ik ben getrouwd in die hoofdstad. Ja, ik ben, ja, ik ben, ja, ik ben. Ik had kinderen in 2, 3, ik had kinderen in 2, 3. Ja, ik had, ja, ik had, ja, ik had. Pieke Sjaal en Jeng maakt 3, Pieke Sjaal en Jeng maakt 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ze schikte mijn kinderen de oorlog in, ze schikte mijn kinderen de oorlog in. Ja, ze deden het, ja, ze deden het, ja, ze deden het. Ze vermoorden mijn kinderen in 2, 3, vermoorden mijn kinderen in 2, 3. Ja, ze deden het, deden het, deden het. Ja, ze doet het mijn kinderen in 2, 3, ze doet het mijn kinderen in 2, 3. Met bommen en kugel, kugel en bommen, bommen en kugel. Nu wil ik geen kinder meer, ik wil geen kinder meer, kinder meer, kinder meer. Geen kinder meer, geen kinder meer, geen kinder meer. Ik ben geboren in die hoofdstad, ik ben geboren in die hoofdstad. Ja, ik ben, ja, ik ben, ja, ik ben, ja, ik ben.